ik ben Fiorenza en ik ben me klaar aan het maken voor vandaag. Want vandaag is de halve finale van het LVK waar ik instoot met mijn liedje 3 dagen op de plaat. En ja, zoals je het kunt zien staat op mijn laptop, spiegel en make-up. Ik ben bezig met mijn make-up en ik ga er vandaag een super leuke dag van maken. En dat laat ik u natuurlijk ook zien. Dus goed, ga met! Nou, ik ben klaar met mijn make-up, dus ik ga nu lekker naar al mijn spullen bij elkaar pakken. En dan wordt het toch langzaam tijd als we gaan vertrekken. Ja, spannend! Ja, ik laat ik even allemaal zien wat we allemaal als voorbereiding hebben getroffen. Hier staat al een hele doos. En dan hebben we foamsticks, waar een lampje in zit met mijn nummer. En natuurlijk mijn naam. Ja. En dan nog bordjes laten bedrukken met mijn logo, website, Valkenberg, hoog natuurlijk voor Oetkom. En mijn nummer 59, ik wilde het al verkeerd zetten. En vanmorgen zijn mijn ouders nog zo geweest om een huge ballon te gaan halen. Met mijn nummer erop. 59, goed onthouden. Ja, top. Lukt het allemaal. Allemaal spelletjes. Ja. Mam, best er klaar voor? Jo, wacht even. Momentje. Duurt lang. 2 woorden, 9 letters, bier halen of duurt lang? Succes! 59! Oké. Vogel. Best er klaar voor? Ja, de stickers zijn naar binnen gekomen. En ja, we moeten toch een beetje de stickers inwijden, om het zo maar te zeggen. Dus ik pak erin. En die gewoon voor een leuk plaatsje geven. Daar. Op de beker van de TVK. Dus iedereen die de beker nog krijgt, heeft mijn mooie sticker erbij. Helemaal mooi. En dat is Anouk. Hallo. En dat is Miley. Hoi. En die gewoon gezellig met. We zijn nu onderweg naar de muziekgieterij waar de halve finale plaats gaat vinden. En dames, hebben we er een beetje zin in? Ja. Nou, het enthousiasme spat er vanaf. Heb je er zin in? Ja. Dat is zo beter. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Ik mijn navigatiezak nog Gewoon weer op pad, sliep nog aan nog aan. De feest van ongekend formaat. Dat vaste lovend maakt. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad, sliep nog aan nog aan. De feest van ongekend formaat. Dat vaste lovend maakt. Ieder goed een plaat. We zijn aangekomen bij de muziekgieterij. We hebben nu geparkeerd en we kunnen door naar binnen lopen. En dat is papa. En papa, wat heb je voor een schone trui aan? Hey, laat de achterkant eens zien. Hey, en hele mooie stickers ook. En daar is Kevin. Let's go. Moeten we niks uit de auto pakken? Nee, doei. Oké, doei. In de muziekgieterij wordt allemaal plaats gaat vinden. En ik heb er heel veel zin in. Opa is er ook bij en denk, Wien is er nog niet. Ik heb er wel al. Je kunt ervan tekst schrijven dat het zo laat is. Allemaal gedoe. Maar ja, binnenkort komt weer 3 dagen uit de plaat, dus hij ook. Maar nu gaat voor hier even lekker uit de plaat. Door de 7 hemel met die. Ja, we gaan eens even kijken als de anderen er niet ook al zijn. Denk je dat het goed komt? Oh, beste deel, ja. Ja, hier. En Inge van de Kloon. Goeiedag, ik ben ze de vloggen maken. Ja, ik ben aan het vloggen. Oké. Ja, ja. Ik wist dat hij jong van Zuid al leeft. Ja, hè? ik ben een jong van zuur leven. Hoi. Ja. Charlie. Charlie. Ja, dat. Ja, Dat is er een beetje zin in. ja, zeker. Was zo. Ik maar ook zo. Staat toevallig, ik ben er dadelijk. Nou, wat Ja, gezellig. leuk. La Bamba. Ja, ik denk dat ze toch weer terug naar binnen komen te gaan. Maar ik ga me langzamerhand een beetje klaarmaken voor mijn optreden bij de LVK-finale. Dus wat er nog allemaal gaat gebeuren, dat weet ik zelf ook nog niet. En dat zullen we vast wel zien in deze vlog. Dus, we gaan wel weer.
verschillende toeren. We mogen weer bieden, maar het hoofdfragment moet ik even wachten. Kom stuk. Hier is de pas 17 lentes, jonge dame, uit Valkenberg, Fiorenza. We moeten nog even een beetje bieden. Goed op maat! Want morgens klinkt het s'avonds laat. Kom weer op waar je maar aan dat vaart. De feest van ongekend formaat. De vaste lovend maakt. Dag tot de dag. Want morgens klinkt het s'avonds laat. Kom weer op waar je maar aan dat vaart. De feest van ongekend formaat. De vaste lovend maakt. Drie dagen goed te Die goed gedaan, jij. Mijn gevoel was het heel goed gegaan. Het leek wel bijna uit, maar maakt niet uit. Nou, ik kom net van het podium af. Ik heb het kapot waren, dus ik kom heel snel uitrijden. En dan zo ik weer hier mijn Fiorenza aan het rijden. Ik kom er vandoor. Ik zou niet even de fans van de bos hebben. Dankjewel. En de hele rol van de bosnamen ook met, dus het is super gezellig. Stel, ik kom in die finale, hè. Had je dan ook nog mee? Tuurlijk. Yes! Die hebben we al in de pocket. En alles is lek. Hoe vol het tot de netsting, hoe lek het nu eigenlijk begint te worden. Veel genoeg ook richting moes. Want ja, hè? Ik heb toch een beetje honger gekregen. En dan gewoon van met de hele bubs. En show als iets kunnen bubs. En wij is weer aan het vreten dan, hè? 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 De vieze. Ik kan dat lukken. De vieze vreedzak. Mama. Lekker, netjes. Goede trap. Dan weer een feestje. Kijk goed, ik ben Nou, ik zit nu weer in de auto onderweg naar huis. Ik heb het super leuk gehad bij de halffinale. En ja, het stemmen. Daar kunnen we een aparte video over. Maar onthoud het nummer 59 en 19 januari. Ik wens je alvast een schöne vastelovend en doei!